Vandaag gaan we spreken over volharding. Eigenlijk de kracht van volharding. Bent u daar met me? Volharding. Ik heb het woord volharding. Natuurlijk, je kent dat woord tussen haakjes. Maar je gaat toch wel opzoeken om die specifieke betekenis en die synoniemen die erbij horen, toch te weten. Ik heb gevonden dat volharding komt van het woord volharden. En volharden betekent standvastig of koppig, volhouden aan hetgeen je bent begonnen. Dus standvastig. En wanneer je standvastig bent, dan kan niets je move. Niets kan je wegduwen. Waarom? Omdat je een beslissing hebt genomen. Standvastig, want je gaat ergens naartoe. Je wil een bepaalde doorbraak. Je wil een bepaalde overwinning. Dus je houdt standvastig vast. Of ook wel kan je zeggen, je houdt koppig vol. Maar er zijn nog andere synoniemen, waaronder volharden betekent ook aanhouden, doorgaan, wat voor situatie je ook mag feesten op de weg naar het doel dat je voor je leven of voor dat moment iets wil doen hebt gesteld. Je gaat door, no matter what. Doorbijten. Doorbijten is een beetje sterker. Doorbijten. Dus wat er ook gebeurt, je houdt vast. En je gaat door. Doorzetten. Stand houden. Vasthouden. En ik heb het ook in het Surinaams gezet, hoor. De Surinaamse, in die Surinaamse taal. Of hoe zeg je weer? Trenantongo. Horigodoro. Geef niet op totdat je het doel hebt bereikt. Tot hetgeen waartoe je zo standvastig vasthoudt. Hoor Godoro. Hoor je Godoro. Zeg tegen iemand naast je, achter je, ik weet niet. Wat er ook is, hoor Godoro. Heb ik het gehoord? Wat er ook is, wat er ook komt, hoor Godoro. Oké, poes Godoro. Hou vast, volhard in hetgeen je doet. En omdat de Heere Jezus in alles ons voorbeeld is, kijken we eerst naar de volharding van Jezus. De Bijbel heeft ons gezegd dat de Heere Jezus in alles ons voorbeeld is. Hij is trouwens ook op gelijke wijze verzocht geworden. De Bijbel heeft gezegd, doch zonder te zondigen. Hij is in alles ons voorbeeld. We gaan alvast kijken naar Filippenzen 2, vers 5 tot en met 8. Filippenzen 2, vers 5 tot en met 8. Laat die gezindheid bij u zijn, welke ook in Christus Jezus was. Die in de gestalte Gods zijnde het Gode gelijk zijn, niet als een roof heeft geacht, maar zichzelf ontledigd heeft en de gestalte van een dienstknecht heeft aangenomen en aan de mensen gelijk geworden is. En acht. En in zijn uiterlijk als een mens bevonden, heeft hij zich vernederd en is gehoorzaam geworden tot de dood. Ja, tot de dood des kruises. Oké, de Heere Jezus is ons voorbeeld van volharding. De Bijbel heeft ons geleerd dat de Heere Jezus zijn vader gehoorzaamde tot aan de dood aan het kruis. De Bijbel heeft ons ook gezegd dat hij zijn levensopdracht heeft uitgevoerd. Hij heeft heel veel tegenstand gehad. Hij heeft onbegrip gehad
toen hij op aarde wandelde. Hij heeft momenten van eenzaamheid gekend. Hij heeft bespotting gekend. Hij heeft minachting gekend. Hij heeft vijandschap gekend. Maar de Bijbel heeft ons gezegd dat de Heere Jezus heeft vastgehouden. En weet u waarom hij heeft vastgehouden? Omdat hij wist wat zijn visie was. Hij wist wat zijn purpose was. De Heere Jezus wist waartoe hij gekomen is. Of was toen naar deze wereld. Dus hij heeft zich door niets en niemand laten afleiden. Hij heeft vastgehouden. Hij heeft volgehouden. Hij heeft 3,5 jaar heeft hij gewandeld op deze aarde. Als volwassen man. Dat wat ik u zeg, hij heeft heel veel meegemaakt. Maar nog kwijt. En het waren dezelfde mensen voor wie hij zou moeten sterven aan het kruis. Die mensen hebben hem bespot. Die mensen hebben hem uitgelachen. Ze hebben hem allerlei namen gegeven. Maar de Heere Jezus heeft zich niet laten afleiden. En vandaag mogen we God dankbaar zijn met zo'n volharding. Mensen, want als de Heere Jezus had opgegeven, waren wij vandaag dood. We waren nergens. Hij zou zijn leven niet kunnen afleggen, maar omdat hij wist waartoe zijn vader hem gestuurd had naar deze wereld. En by the way, hij wilde zijn vader gehoorzamen. De Bijbel heeft gezegd, hij gehoorzaamde tot het bittere eind. Hij had zijn vader lief. Hij wist waartoe hij gekomen was. En hij heeft vastgehouden. Hij is doorgegaan. Oké. Wat kunnen wij hieruit leren? Volk van God. Wat het ook is. Waardoor u en ik ook gaan in dit leven. Want we gaan door dingen. We zijn niet gevrijwaard. We leven in een normale wereld. En er komen dingen op ons af. Soms is het onze schuld. Soms ook niet onze schuld. Jij roept ze niet, soms ze komen. Maar in elk geval, God heeft ons ook geëquipt om de dingen die we feesten, die challenges, om ze te feesten, om te blijven staan. U en ik, we moeten vasthouden aan het woord van God. U en ik, we moeten volhouden wat we ook meemaken. En we maken dingen mee elke dag, elke nieuwe dag. Je begint de dag mooi, heel mooi. En je roept en je bidt en je prijst God. Maar je weet niet dat vlak na baka uku. Let na baka uku, want san ik na pe wachti. Maar ook al zou het niet jouw schuld zijn, wat het ook is, ook dan ga je moeten zeggen, de Heere Jezus is mijn voorbeeld geweest. Hij heeft vastgehouden. Ik hou ook vast. Wat is het een nood? Al is het, soms maak je de dingen mee. Ja, onder gelovigen. Dan nog moet je zeggen, God heeft gezegd dat we, hij gaat niet gedogen dat we boven vermogen verzocht worden. My God. Hij zegt, want met de verzoeking gaat hij ook voor de uitkomst zorgen. Wat we ook zien, wat we ook feesten, ik ga u bemoedigen, hou vast, hou vol. En de jongeren onder ons hier, die er zijn, als ze er zijn, ik weet niet, ja, die studeren, luister, hou vol. Ga door tot het einde. Ja, al is het zo dat je zegt, maar die leraar of die docent is vervelend. Ik ga je zeggen, hou vol, ga door. Al ga je zeggen, mi weer van man of mi weer van vrouw. Dan ga ik je toch bemoedigen. Hou vast, hou vol. Alles kost een prijs. Alles betalen we een prijs. Hou vast. Hou vol. Mensen, we praten over volharding. We leven in een wereld, wanneer we kijken, heden ten dagen. Mijn God, wat we allemaal niet hebben meegemaakt het afgelopen jaar. Maar toch wil God hebben, omdat, ik bedoel, de dingen zijn niet vreemd voor God. Vreemd waren ze voor ons. COVID was niet vreemd voor God. COVID was vreemd voor ons. En nieuw voor ons. En onverwachts aangekomen. Maar wat er ook is, hoor Godoro,
We moeten aankomen, de eindstreep moeten we behalen. Het eeuwige leven moeten we behalen. Laten we vasthouden. Laten we volhouden. Laten we elkander bemoedigen. Laten we elkander schragen. Laten we elkander dragen. Laten we elkander echt ruggensteunen. Want we moeten aankomen. We zijn allemaal in de renbaan van ons leven. En we rennen allemaal om die ereprijs te behalen. Volk van God, ik bemoedig u. Hou vast. Hou vol. Wat het ook is. Ik las zo even op FB. Iemand schreef, de prijzen zijn killing. De prijzen in de winkels. Oké, wat heeft iemand geschreven? Wij weten het. Maar ik blijf het zeggen. Hou vast aan de Heer Jezus. Hij heeft ons beloofd dat wanneer we zijn koninkrijk zoeken en zijn gerechtigheid, hij zegt dat alles wat we nodig hebben, zal hij ons bovendien schenken. Laten we vasthouden. Het is niet eenvoudig. Ik breng het natuurlijk zo, maar denk niet dat het eenvoudig is. Dat ik niet zou weten, tenminste, dat het eenvoudig is. Dat het gewoon eenvoudig is. Nee, nee, nee. Het is een zoeken elke dag. Het is een roepen tot God elke dag. Het is wandelen onder die genade van God elke dag. Het is alle dag opnieuw weer, Heere, help. Het is elke dag weer opnieuw, Heere, ik hou vast aan u. Het is elke dag weer opnieuw, Heere, ik hou vast aan uw kleed. Zoals die bloedvloeiende vrouw vastgehouden heeft aan het kleed van Jezus. Of aan zijn kwast. Blijf vasthouden. Laat je ogen alleen gericht zijn op Jezus. De Bijbel zegt, hij is onze leidsman. Hij is de volleinder van ons geloof. Blijf vasthouden. Blijf doorgaan. Geef niet op. Volharding heeft te maken met niet opgeven. Was ik kon in die gedachte, want de vijand valt ons allemaal aan. Maar dan moet je op een punt komen om te zeggen, sumami, ik weiger. Wat er ook komt, ik ga door met de Heere Jezus. Geen shortcut, ik heb geen enkele weg verder om te gaan. Ik heb nergens trouwens om te gaan. Want ik heb al die schepen, al die bruggen achter me heb ik verbrand. Dus ik ga door. En ik hou mijn ogen gericht op de Heere Jezus. Ik bemoedig u. Hou vast, hou vol. We gaan kijken naar Lucas 22, vers 39 en 46. We praten nog steeds over de Heere Jezus die in alles ons voorbeeld is. Hoe heeft hij het gedaan? Lucas 22, 39, 46. Maar kunt u alsjeblieft met me meelezen? Ik wil toch wel een paar stemmen horen. En hij verliet de stad en ging zoals hij gewoon was naar de Olijfberg. En ook zijn discipelen volgden hem. En toen hij aan die plaats gekomen was, zeide hij tot hen, bid dat hij niet in verzoeking komt. En hij zonderde zich van hen af, ongeveer een steenworp ver, knielde neder en bad. En bad deze woorden, Vader, indien gij wilt, neem deze beker van mij weg. Doch, niet mijn wil, maar de uwe geschieden. En hem verscheen een engel uit de hemel om hem kracht te geven. Laat me kijken als we door moeten lezen. Ja, en we gaan door. En hij werd dodelijk beangst, en bad des te vuriger. En zijn zweet werd als bloeddruppels die op de aarde vielen. En hij stond op van het gebed en ging tot zijn discipelen. En hij vond hen slapende van droefheid. We gaan tot daar gaan we stoppen. Waarom heb ik dit gedeelte aangehaald? Ik wilde gewoon u iets een typisch voorbeeld geven. Van volharding. Dat de Heer Jezus heeft meegemaakt. De Bijbel heeft ons gezegd, het was heel kort voor hij naar het kruis moest gaan. En in feite, hij wist wat hem te wachten stond. Hij wist het. Want hij wist trouwens dat hij daarvoor gekomen was naar deze wereld. Dat was zijn. En de Bijbel vertelt ons dat, toen hij in de hof van Gethsemane was, heeft hij een zodanige strijd gehad dat zijn zweet
druppels van zweet werd bloed. En toen heeft hij gezegd, Vader, indien het mogelijk is, haal deze beker van me weg. Maar daarachteraan heeft hij gelijk gezegd, maar niet mijn wil, doch uw wil geschieden. Wat wil ik u hiermee vertellen? Dat de Heere Jezus, dit is een hele sterke vorm van volharding. Hij wist wat hem te wachten stond. Hij wist dat hij was in zo'n zware strijd verwikkeld. Dat hij bad en hij zegt, Heere, haal deze beker van me weg. Maar hij zegt, niet mijn wil. Omdat hij wist dat dit het doel was waartoe hij was gekomen naar deze wereld. En hij heeft vastgehouden. Hij heeft volhard tot het bittere eind. En deze volharding die de Heere Jezus ons getoond heeft, heeft gemaakt dat wij vandaag gered zijn. Dat we vandaag hier mogen zitten. Hier kunnen zitten. En dat we vandaag onze handen kunnen opheffen. En we kunnen zeggen, dank u Jezus. Het is vanwege die liefde. Het is vanwege die volharding die daarin allemaal verborgen was. Dat hij gegaan is naar het kruis. En dat wij vandaag hier zijn. Dat we vandaag kunnen zeggen, I surrender all to you. Het is alles Gods genade. Het heeft allemaal te maken met die genade van God. Het heeft allemaal te maken met die liefde van God voor de gehele mensheid. Het heeft alles te maken met die volharding. Die volharding van de Heere Jezus. Die vasthoudendheid. Dat hij heeft gesteld, niets en niemand haalt hem weg van zijn purpose, van zijn doel. Hiertoe was hij gekomen en hij is ook gegaan aan het kruis. En we danken God, we danken God, want anders waren we vandaag nergens. Oké, dan gaan we verder. Oké, en dan gaan wij nou naar kijken, hoe moeten wij volhouden? We gaan kijken naar een stuk uit het woord van God in Lucas 18, vers 1 tot 8. Hierop wilde ik eigenlijk komen, hoor. Lucas 18, vers 1 tot 8. Oké, gaan we lezen. Hij sprak een gelijkenis tot hen met het oog daarop dat zij altijd moesten bidden en niet verslappen. Het komt neer op de volharding. En hij zeide, er was in een stad een rechter die zich om God niet bekommerde en zich aan geen mens stoorde. En er was een weduwe in die stad die telkens tot hem kwam en zeide, verschaf mij recht tegenover mijn tegenpartij. En een tijd lang wilde hij, dus die rechter, wilde hij niet, maar daarna sprak hij bij zichzelf. Al bekommer ik mij niet om God, en al stoor ik mij aan geen mens, toch zal ik, omdat deze weduwe het mij moeilijk maakt, haar recht verschaffen. Anders komt zij mij tenslotte nog in het gezicht slaan. En de Heere zeide, hoort wat de onrechtvaardige rechter zegt. Zal God dan aan zijn uitverkorenen in recht verschaffen, die dag en nacht tot hem roepen, en laat hij hen wachten? Zeg u dat hij hun spoedig recht zal verschaffen. Doch als de Zoon des mensen komt, zal hij dan het geloof vinden op aarde? Oké, we gaan dus dit stuk, we gaan
gaan kijken in dit stuk wat God ons wil leren over volharding, volhouden, vasthouden. Jezus, wacht, laat me even. Sorry hoor, laat me even in de Bijbel. De Bijbel vertelt ons hier dat Jezus met zijn discipelen zat en hij was bezig hen te leren. Dat ze altijd moesten bidden en niet verslappen. En hij vertelde aan zijn discipelen, hij zegt er was in een stad, was er een rechter. Het is dus een gelijkenis, het is een ager story. Er was een rechter en die rechter bekommerde zich om geen mens. Hij bekommerde zich niet. Wacht, sorry. Er was in die stad een rechter die zich om God niet bekommerde en zich aan geen mens stoorde. En er was een weduwe in de stad. En deze weduwe, ze wilde antwoord van die rechter. Ze is met een zaak naar die rechter gegaan. En die rechter luisterde niet naar haar. Maar wat deed ze? Ze ging elke keer ging ze terug. Wat die rechter ook tegen haar zei, ze bleef teruggaan. Waarom? Die weduwe, die wilde haar zaak winnen. Die weduwe wilde antwoord hebben op haar zaak. Die weduwe wilde hebben dat die rechter haar toestemming moest geven. Ze zegt, verschaf me recht tegenover mijn tegenpartij. Ze wil de toestemming van de rechter hebben om datgene gedaan te krijgen van de tegenpartij wat ze wilde krijgen. God is bezig om ons te leren, mensen, dat we moeten bidden en we moeten niet verslappen. God wil ons leren dat we niet moeten ophouden om te bidden. God wil ons leren dat we niet naar die omstandigheden moeten kijken. We moeten vastbesloten zijn hetgeen we van God willen. We moeten vastbesloten zijn om door te gaan, om te blijven roepen. Deze weduwe. Ze wilde, wat het ook zou kosten, ze wilde antwoord hebben van die rechter. En wat deed ze? Ze ging steeds terug. Ze ging maar steeds terug. En die rechter gaf er geen antwoord. Maar ze ging toch terug. Luister, wanneer wij die God kennen, wanneer wij iets van God willen hebben, en wanneer we tot God gaan in gebed. God heeft ons nooit gezegd dat wanneer we vandaag roepen, het antwoord morgen komt. Hij heeft ons dat niet gezegd. Hij heeft ons wel gezegd, bid zonder ophouden. Hij heeft ons ook gezegd, verslap niet in gebed. Als God ons gezegd heeft dat Hij onze God is en dat Hij onze voorziener is. Hij wil dat we een persoonlijke relatie met hem moeten hebben. Hij heeft gezegd in zijn woord, vraag en het zal je geworden. Dat is wat God ons heeft geleerd. Dat is wat hij ons in zijn woord heeft gezegd. Wat moeten wij doen? We moeten doen wat God van ons zegt, wat God van ons vraagt. Hij zegt, vraag en het zal je geworden. Dat is wat God zegt. Dus God wil ons leren in dit stuk. In deze ager story, wat er ook is, blijf bidden. Blijf vasthouden. Laat je niet afleiden. Je kan moeilijk zeggen, God heeft nog niet geantwoord, dus meneer Begimoro. If meneer Begimoro, dan are you all last astray. Want God is klaar om je te antwoorden, maar God heeft zijn eigen manier. Hij heeft zijn eigen tijdcyclus. Wij kunnen dat niet voor God bepalen. Wat wij moeten doen, we moeten vasthouden. En we moeten
blijven gaan in gebed. Soms heb je een antwoord nodig, net soms, ja vaak. Heb je een antwoord nodig van God. God heeft ons gezegd dat we bij hem moeten komen. Hij zegt, vraag en het zal je geworden. Hij zegt in Matthäus, bid en het zal je gegeven worden. Hij zegt, zoek en je zal vinden. Hij zegt, klopt en het zal je open gedaan worden. En dan zegt hij ook verder, want een ieder die bidt ontvangt. Wie zoekt, vindt. Wie klopt, hem zal open gedaan worden. Dus God wil dat we moeten doorgaan. We moeten doorpushen, we moeten blijven bidden. Hij zegt, bid en het zal je gegeven worden. Maar het is ook zo, bid niet en het zal je niet gegeven worden. Klopt niet en de deur zal niet open gedaan worden. Wanneer we iets van God willen ontvangen, mensen. Wanneer we iets van God willen, moeten we één ding doen. We moeten gaan zoals hoe God het heeft gezegd. Uno kan dwentap u egi fasi, u egi maniri, u egi denki. En wij hebben gezegd, wanneer ik God vandaag vraag, dan eigenlijk, abasta no defa nodo. Als het no defa nodo is, Gadosabi, dan gaat hij ook no de voorzien. Maar Gadosab precies hoe hij ons moet vormen. Hoe hij ons moet trainen. Hij weet wat hij ons moet leren. Trouwens, hij weet wat maaksel we zijn. Want sommige voelen het ook kiezen aan hoe bang we gaan. Dus God is altijd daar om ons te leren. Mensen, alles kost een prijs. We gaan moeten zoeken. We gaan bezig moeten zijn. Want elk een van ons heeft een wens, heeft wensen. God zegt, maak je wensen aan mij bekend. We hebben allemaal onze wensen, maar soms hebben we ook een nood. Niet altijd een mooie wens. Soms is het een nood. Soms is het een nood in onze familie. Begrijpt u? U kan me volgen toch? We praten nog steeds over volharding, hè? Het is soms een nood in een familie. En jij bent degene die God wil gebruiken. Juna asmas en gado wandat na jumus gokari. Want by the way, misschien kennen de andere leden van het gezin God nog niet. Dan ga jij tot je God roepen waarom. Je wil dat dat ding, die nood, die ziekte, die omstandigheid. Je wil dat het opgelost wordt. En weet je, God is zo'n liefdevolle God. My God, man. I love this God. Hij is zo'n wonderbare God. Hij is een geweldige God. De Bijbel heeft gezegd, mijn God, we moeten vasthouden. We moeten niet opgeven. Mikado, we moeten niet opgeven. We moeten gaan kloppen op die deur. Gokari, iwiki wajuru neti manting. Ga roepen. Je staat 3 uur op. Ga roepen. Ga roepen tot God. Blijf roepen. Blijf beuken. Blijf Gods aangezicht zoeken, want God is nooit te laat. Hij is ook niet te vroeg. Hij komt altijd op tijd. God weet precies op welk moment hij ons moet antwoorden. Wanneer we hebben gezegd, meneer Begimor, ik heb laatst, gisteren nog hoorde ik iets van iemand. Ze zegt, ik bid niet meer, ik vraag God niet meer, ik bid niet meer, ik bid niet meer. Ik heb gezegd, vasthouden. Die Begi Tilesi, wat ga ik u vandaag zeggen? Ga een 11e keer bidden. Als er een man is die bidt, is er een God die antwoordt. Als er een vrouw is die bidt, is er een God die antwoordt. Bid opnieuw. Ga weer bidden. Ja, ik heb al 10 keer gebeden. Weet je wat? Ik ga een 11e keer bidden. Ik heb al zoveel keer gebeden. Ik zeg, ga nog een keer bidden, want dat is wat ik ook doe. Ik bid nog een keer. Mego baka. Me hoor gado fasti. Meneer Loes, ik zeg, Heer, ik laat u niet los. Ik laat u niet gaan met Jacob. Tenzij u mij zegent, Gado, meneer Loes. Gado, meneer Loes, ik hou vast. Want dat ding dat ik aan God heb gevraagd, moet ik hebben. Maar je moet ook aan die condities voldoen. Dat moeten we ook altijd houden in gedachten. En ook al is het dat we fouten hebben gemaakt, mensen. God is niet daar
om ons te slaan met een stok. Hij is daar om ons te laten zien, maar dit moet je eerst in orde maken. En guess what? God is God van een tweede kans, boy. Hij is God van een derde kans. Want zie je, wat het ook is, ik bakken, hij is God van een vierde kans. Hij geeft niet op, hij geeft niet op aan ons. Zijn liefde is zo groot aan voor ons. Denk wat we net hebben gelezen. Zijn zweet druppels werden bloed in de hof van Gethsemane. Hij denkt dat God ons liefde. God ons liefde. Hij houdt zoveel van ons. Zijn ogen zijn op ons gericht. De Bijbel heeft ons gezegd, zijn ogen gaan rond over de hele wereld. Om krachtig bij te staan, degene wier harten naar hem uitgaan. En zeg me, Heer, maar ik weet niet of mijn hart naar hem uitgaat. Luister, begin te roepen. Begin in orde te maken als je relatie verbroken was. God zit te wachten op je. Want hij heeft gezegd, niemand gaat ons roven uit zijn hand, palm. Heel dichtbij is hij van ons. En hij wacht op ons. God wil ons leren in dit stuk. Blijf bidden. Blijf vasthouden. Blijf volhardend bidden. Inosha antwoordt die de, Josasha antwoordt Tamara. En al heb je het morgen niet gezien, wel dan komt het overmorgen. Maar wat ik je wil bemoedigen, lieve mensen, hou vast. Hou vol. Vol hard op deze weg. Natuurlijk is het niet de eenvoudige weg, maar we danken de Heer Jezus, want die andere weg is nog erger. Deze weg is een wonderbare weg. Die andere weg, die vijand, die knap je wacht toe dat je als we weggaan. Dus ik ga u bemoedigen wat het ook is. En ik weet niet, als u vandaag hier bent en je hebt gezegd, ik heb God iets gevraagd, maar God heeft nog niet geantwoord. Ga nog een keer bidden. Pray again. Ga nog een keer bidden. Geef niet op. Dat wil ik u zeggen. Geef niet op. Als u naar huis gaat vandaag, leg je hand op zijn woord. Breng zijn belofte bij uw Heer. U hebt gezegd, als ik bid, gaat u antwoorden. Heer, u hebt gezegd, ik moet kloppen. En dan gaat u de deur open doen. Je gaat en je nokt en je nokt en je slaat en je roept tot God. Want dat heeft die weduwe gedaan. Die weduwe heeft die onrechtvaardige rechter het zo moeilijk gemaakt. Zo moeilijk. En die man wilde niet eens naar haar luisteren. Hij heeft gezegd, mijn weer van vrouw die zie. Elke keer komt ze. Maar op een gegeven moment heeft hij gezegd, weet je wat? Afraudisi. A agressieve vrouw Samesi Nomoja. I go kong. Ik moet oppassen dat ze me nog een dagje of een moment in mijn gezicht slaat. Dat zegt die onrechtvaardige rechter. En toen besloot hij om die vrouw te geven hetgeen ze wilde. Ze wilde recht tegenover de tegenpartij. Wel, wij zijn het volk van God. We zijn uitverkoren mensen. Broeders en zusters, we zijn uitverkoren. God wist dat u vanavond hier zou zitten. Hij wist dat Ramona de worship zou leiden. Hij wist dat. Wat is er dat God niet weet? Hij wist dat. Hij weet alles. Niets is verborgen voor hem. Hij kent de toekomst. Wij niet, maar hij kent de toekomst. Maar één ding wil God van ons hebben. Blijf roepen. Blijf bidden. Maar aan de andere kant, blijf ook verwachten. Begin God te danken. En het geeft niet door wat het is. Soms is het dat je je niet lekker voelt. Het is niet altijd een geschenk. Het is niet altijd een mooi ding dat je wil. Soms is het dat je je niet, helemaal niet lekker voelt. Dus wat doe je? Je gaat tot God roepen. En je gaat hem precies zeggen wat er met je is. Maar denk erom,
gebruik ook die belofte. God zegt in zijn woord, door zijn striemen is ons genezing geworden. Blijf roepen, wat het ook is. En als je vandaag hier bent, wat voor report de dokter je ook heeft gegeven. Wat voor report de dokter je moeder je ook heeft gegeven. Jij ga op de bres staan. Ga roepen tot God. Ga schudden aan de hemelvensters. Ga schudden die hemelse gewesten. Ga op je knieën. Ga roepen tot God. Laat dat ding niet over jou of over je familie komen. Jump op, wat ik je ga zeggen. Ik zeg wat ik zelf door. Jump op. En wijs die duivel waar zijn plaats is. Roep tot God. Wat het ook is, roep tot God. Vol hart in het gebed. Volk van God. Geef niet op. Toen ik mijn auto wilde hebben, minuba aba money bij auto. Wat heb ik gedaan? Ik heb tot God geroepen. Dag en nacht. Dag en nacht. En God is zo wonderbaar. Nu wacht ik op iets anders van God hoor. Hij alleen niet zeggen wat. Nu wacht ik op iets anders van God. En ik hou vast. Elke keer ga ik bij God. En ik zeg hem, Heer, u weet. Dit en dit en dit. Ik verwacht het van u. Ik wacht nog steeds erop. Ik ga u alleen niet zeggen wat het is. Maar wat ik u hiermee wil zeggen. Roepen. Die onrecht. Die weduwe. Want dat wil God ons eigenlijk leren. Het is een Agar story. God wil ons leren dat we vasthoudend moeten bidden. We moeten niet opgeven. We moeten ook niet boos worden. Zeg, God heeft nog niet geantwoord. Nog zo naar Julasi. Wat kunnen we? Wie kan staan tegenover die grote God? Niemand. We kunnen niet tegenover God staan. Wij kleine nietige wezens. Toch? Blijf roepen. Blijf het in respect doen. Maar blijf het in verwachting doen. Er is niets dat God niet kan doen. De Bijbel heeft ons gezegd dat God alles kan. Alle dingen zijn mogelijk voor degene die gelooft. Wat heeft hij van ons nodig? Een beetje, een korreltje, een mosterdzaadje geloof. Maar blijf roepen mensen. Als die onrechtvaardige rechter aan die vrouw heeft gegeven wat ze verlangde. De Bijbel heeft gezegd, hoeveel te meer wij. Hoeveel te meer wij. Wij zijn ze uitverkorenen. Gaat hij ons niet geven wat we nodig hebben? Je hebt geen brood. Het kan. Het kan toch? Je hebt geen geld om dat brood te kopen. Roep tot God. Schroom niet. Roep tot God. En breng je request bij hem. Hou volhardend vast. Blijf volhardend bidden. En die God die hemel en aarde gemaakt heeft. Die van ons houdt. Hij is daar om ons te helpen. Ik las een mooie tekst in het woord van God. God heeft gezegd, in de psalmist zegt, ten dagen dat ik riep, hebt u mij geantwoord. En u hebt me bemoedigd met kracht in mijn ziel. Heere, toen ik tot u riep. En zo wonderbaar is God, hij laat ons niet. En hij liep nu, en hij lukken kon, dan zegt hij, ay karifi. Karfi te weri sa opo. Nee. Is die God dienen we niet. Die liefdevolle God. Liefdevol is hij. De psalmist zegt, ten dagen dat ik riep. Ik heb tot u geroepen, zegt hij. En Heere, u hebt mij geantwoord. Zegt de psalmist. En hij zegt, en u hebt me moed gegeven. U hebt me kracht gegeven. Om door te gaan. Dit is wat God doet. Wanneer we moe zijn in die strijd. En wanneer het lijkt alsof we willen opgeven. Dan is God precies daar. Om ons kracht te geven. Om door te gaan. Mensen.
Ik bemoedig u deze avond. Hou vast. Hou vol. We leven in een niet makkelijke tijd, maar we leven ook in een uitdagende tijd. Waar we zien, vlak voor onze ogen, maakt God zijn beloftes aan ons waar. En ook aan onze loved ones. Dat is zo liefdevol van God. Ook al zouden ze God niet dienen, laat dat. God weet dat. Blijf. Je moet misschien niet eens meer bemoedigen. Je hebt genoeg bemoedigd. Laat dat. Wat jij moet doen, wat wij moeten doen, wat u moet doen, ik moet doen. We moeten ze binden aan het kruis van Jezus. We moeten ze blijven naar God gaan. Noem die namen. Nog een tijdje de nood morgen. Maar blijf voor ze roepen. En ook al zou er iets zijn, misschien soms maken ze iets mee. Ga niet zeggen, wij zaak. Hoe lang mij tegen je kom? Je nou aan kom. Hij zaak. Nee. Dat is niet de liefde van God. Precies daar ga je uitstappen in geloof. En je gaat ze laten zien dat die God van je, die sterke God, die wonderbare God, die liefdevolle God, dat die God daar is. En ook hun een handreiking doet. En waarom doet hij het? Zodat ze gaan zien dat hij is die God van liefde. En dat hij het ook een plan met hun leven heeft. En dat hij ook het beste met hun voor heeft. Amen.